Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. Het is begin oktober en er wordt in Ljouwert praat over een prijs. Ja, echt weer een prijs. Want Cambuur kan de eerste periode winnen in de eerste divisie. Er zit wat op het spul, dus dan moet ze wel wat geluk hebben. Want de concurrentie moet punten litten en Cambuur zelfs moet winnen van Excelsior. Je zoenen ze, het gaat oors. Er komt extra klam op die wedstrijd. Maar nee, Henk de Jong en zijn ploeg doen gewoon zoals alle weken. Nou, ik had de snij met de jongens gewoon. Ik heb een hele groep vregen en nou, maar ik heb een oors aan. Nee, hup, gewoon normaal doen. En als het gebeurt, nou, dan hebben we een feestje. En zo net, gewoon probeer die 3 punten te pakken. Hè. En als de rest dan ik pakt, oké, dan had hij terecht gewonnen. Zo simpel is het. Cambuur zal in Excelsior weer afhankelijk wezen van de bevliegings van Isaac Calon. Maar is dat hij de man is die dit seizoen in positieve zin verrast. Hij doet het goed en verneemt zelfs ook dat hij goed in vorm is. Ja, zeker. Het gaat lekker en ik zit gewoon goed in mijn vel. En ik krijg vertrouwen van de trainer en dat wil ik gewoon terugbetalen met goede prestaties in het veld. Door belangrijk te zijn, doelpunten voor te bereiden en ja, af en toe ook penalties veroorzaken. Hoort er ook bij. En in Excelsior wil Isaac Calon weer belangrijk wezen. Maar hij moet dat de eerste mogelijkheid voor de gasten is. Het schot is van Jeffrey Fortes. Maar de redding is goed van Sonny Stevens, de keeper van Cambuur. Cambuur wil net afhankelijk wezen van de concurrentie. Wil zelfs doelpunt maken, wil zelfs winnen. En is hier dichtbij via Robert Muren. Maar zijn schot gaat Vardel. En dus blijft het bij 0-0. Maar de druk die bleef op het goal van Excelsior. Hier op een Nijmuren. Die verliest de bal. Maar knakt hem dan goed waarom. Sander Fischer treuzelt lang. Verliest de bal. En via Robert Muren komt de bal bij Jamie Jacobs. Die zit de bal dan wel heerlijk in het goal. Het is 1-0 voor Cambuur na 23 minuten. En het is op een Jacobs die het scoort. Al zijn 6e doelpunt in 9 wedstrijden. En hij maakt het ook wel heerlijk uit, Jamie Jacobs. Cambuur dus op 1-0. En omdat de concurrentie nog leek stiet, staan de Louters virtueel boppen aan in de periode. Cambuur gaat dan terug, is volle beter als Excelsior. En hier staan de Kralingers totaal niet op te letten. Robert Muren gooit vlug in. Isaac Calon al in de rode keeper aan. De redding is goed. In tweede instantie mat die bal er toch in. Hè. Jamie Jacobs, wat een grote mogelijkheid op de 2-0. Maar het bleef bij 1-0. Excelsior dan, liet die onvallend wat zijn? Nou, het antwoord is makkelijk. Nee. Isaac Calon onderschept je de bal van Horemans. Denk je het Calon zelfs op tournee, dan is het gevaarlijk vanzelfs. Dat weet je. Alarmfase 1 bij Excelsior. Goeie voorzet van Calon. Over doet Excelsior daar achterin. Ze staan te stuntelen in. Komt de bal voor de voeten van Jordi van Delen. En dan is het 2-0 voor Cambuur. De Ljouters worden wat holpen. Toch het wel belabberd verdieringen van de Rotterdammers. Maar wat maakt het uit? Er staat een 2-0 tussen staan op het scorebord via Jordi van Delen. Hier Vlien hier, een mooisum hier, waarbij hij het hier blessure weer. Maar hij is nou waarom en bekroont dat met een doelpunt. Cambuur gaat terug. Hier is het gimboetenspul voor Robert Muren. Leidt de bal waarom. Isaac Calon wordt dit als zijn eerste doelpunt. Nee, de bal gaat Njonken. Grote mogelijkheid voor de boetenspeler die het heel belangrijk is voor Cambuur. Met assists, met het versieren van strafskoppen, maar nog net met het maken van goals. Hier is het goede terugzetten van Mees Hoedemakers. En let op, wat een fantastische stift van Robert Muren. Geweldig die terug de spits. Die het zelfs om Leidje ken. Hij gaat er net in, maar wat een fantastische bal. Het publiek staat op de banken voor de eerste helft van Cambuur. Die van een formidabel niveau is. En het wordt nog mooier. Want hier bij de tweede peel keer Ragnar Orad Mangoen. De 3-0 binnenkoppen. Het feest is compleet. Van Cambuur, voor de supporters. Het is 3-0 en het is nog net niet eens skoft. Wat een weelde voor de Ljouters. Ragnar Orad Mangoen. Hij let op en maakt het er 3-0 van. En
Nog altijd 0-0 bij NAC Breda en de Graafschap. Dus Cambuur liek het dan nog altijd op periodekoers. Het mooie is, ook in de tweede helft gaat Cambuur terug. Maar werd de eerste helft eindigen is. Hier is het Isa Calon. Die komt met de actie. Wolf van Sels in eerste doelpunt. Maatje, slagen dat nou dan? Nee, het Scott gaat nijst. Hij is er hield hij dichtbij, maar hij wilde maar net in van Calon. Dan goed, 10 minuten voor Tiert. Liek het Cambuur de wedstrijd te beslissen. Let op deze paas van Muren. Geweldig. Geen boetenspel voor Calon. Onder in beeld komt Antonia al sprinten. En die maakt het tussen bal van Calon van Selzoor. Het is 4-0 en het slotakkoord van Cambuur is voor de invaller Giacinio Antonia. Die zijn debuut maakt en dat is bekroond met een goal. Geen boetenspel weer. Een hele mooie paas van Muren. En ik Isa Calon docht hier eens alles goed. De frustraties rennen dan in die eindfase op bij Excelsior. Dat verneem je on alles. Als Jamie Jacobs hier de bal verovert, de bal nou krijgt van Hoedemakers, is er een schandalige overtreding van Kel Ebesilio. Donkereert zo'n je sissen. Maar skiertzuchter Jochem Kamphuis die vindt het maar een gele kaart. En dat is nevens mij een verkeerd besluit van de skiertzuchter. Want dit is natuurlijk een belachelijke overtreding op Jacobs. Gelukkig komt er de goed voorbij. Is er net blessure. En is dat het laatste van deze wedstrijd. Cambuur wint met 4-0. Wint net de periode. Want NAC Breda wint. En dus gaat de eerste periode naar Harren. Maar wel een hele mooie jong van Cambuur. Ja, weer echt speciaal. Hè? Hoe voetbal, hoe we druk zetten. Hoe we dan ballen veroveren voor de goals dienen. Hoe we opbouwen. Ja, dat weer echt heel genieten. Ja, heel bijzonder eigenlijk. Ik ben eigenlijk heel blij met die goal. Dat ik eindelijk weer na seizoen als vorig jaar dat ik eigenlijk weer lekker kan voetballen. En eigenlijk weer lekker mijn spelletje kan doen. Dus mee naar voren gaan en opkomen. En uiteindelijk nog dat het rendeert in een goal. Dat is helemaal meegenomen. En nog tegen je oude club ook. Dus het is echt een fantastische avond voor mij. Was dit nou een droomdebuut? Ja, het is een mooi debuut. Ik kom van ver. Ik heb 2 maanden aan de kant gestaan. En dan mag je 20 minuutjes meedoen. En in een heel goed draaiende, zeker de eerste helft, echt top gespeeld. In zo'n ploeg. En dan mag ik meteen scoren ook. Dat is wel lekker. Misschien is dat wel het beste geweest. Dat we met 1-0 bij NAC verliezen. En dat we er volle beter winnen. Dat we winnen Martin hier. 1-0 verliezen. Dat is correct de wedstrijd die we nu te min komen. Hè? Op het punt. Maar klaar, daar betrokken we wel volle beter worden. Ik in uw stinken en in uw voetbal. En dat we het waar kennen. En dan kennen we het overal. Ja, dus zij hebben terecht won. Ze winnen steeds 4-0. Ja, dat is ook een kwaliteit. Hè? En wij hadden de strijd in. Ze waren nog 6 keer op rij gewonnen. Dat is echt heel knap. En als je 6 keer op een rij winnen, dan steen je tweede in de keukenkampioen-divisie. Daar staan de Leeuwers met 21 punten uit 9 wedstrijden. Alleen nog NAC Breda docht het beter met 22 punten. Zij dus ook de winnaar van de eerste periode. Onderin zullen we dat FC Dordrecht de hikkensluiter is met 6 punten uit 9 wedstrijden. Maar deze wedstrijd sluiten we dit Cambuur-journaal af. Na je week binnen we er vanzelfs weer. Cambuur speelt het dan op vreed de uitwedstrijd, de 4e uitwedstrijd tegen MVV. Het betekent dat er op sneun een Cambuur-journaal is. Graag ontan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.